Merlijn neemt op mee op expeditie naar Holwert aan Zee. Harro heeft net prachtig verteld hoe de bestemming Holwert aan Zee eruit ziet. Maar dan moet het ook nog tot leven komen. Dus voor ons als dorp, als regio is het dan belangrijk te weten wat voor bestemming zijn we hier aan het creëren. Wat gebeurt er al en waar moeten we er ook vooral naartoe. Nog leuk om te vermelden denk ik is dat jullie ook de toeristische visie voor Ameland hebben gemaakt. Want uiteindelijk, als je het vanaf een grotere afstand kijkt, is dit één groot gebied met een warre werelderfgoed, met eilanden, met een vaste kustlijn. Harro heeft er net ook prachtige referenties voor laten zien. Het is niet alleen Holwert, het is het hele gebied. Merlijn, het woord aan jou. Dankjewel. Ja, dankjewel Marco. En goedenavond dames en heren. Ik heb om te beginnen 5 foto's voor u. En ik wil u vragen om daar eens naar te kijken en zo meteen aan te geven wat viel u op. Wat heeft u gezien? Komen ze. Wat zag u? En wat viel u op? Sorry? U zag water en reuring. Gezelligheid. Nog andere? Oude mensen. Oude mensen. Gepensioneerd, veel geld. Ik zag ook voorzieningen. Ik zag inderdaad leefbaarheid. En ik zag allemaal dorpjes, kernen die allemaal ongeveer zo groot zijn als Holwert. Zag u dat ook? Allemaal net zo groot als Holwert. Dus het kan wel. Het kan wel. Ik had ook nog van die mooie Carolinenziel dorpjes nog aangereikt gekregen van Harro. Ik heb ze toch laten sneuvelen. Ik vond ze gewoon niet mooi. Maar het was er wel nog veel meer reuring. Veel meer gezelligheid. Maar het kan wel. En dat is de drijfveer geweest vanaf het eerste moment dat ik met Holwert aan Zee in aanraking kwam. Ik dacht ja, en ik heb dit altijd wel in de media gevolgd als Fries. En ik dacht altijd, hoe komt dat dan met dat toerisme en dat recreatie? Het is een mooi verhaal. Ik dacht nou, er komt vast ooit eens op een dag komt dit wel eens bij me langs. En dan mag ik daarvan vinden en dan ga ik daar eens naar kijken. En ja, potverdorie, het gebeurde ook nog. Ik was er helemaal blij mee. En we zijn als eerste teruggegaan naar de kern. Holwert leefbaar en vitaal houden. Hoe doen we dat? Nou, daar is meer economisch draagvlak voor nodig. Daar is meer economisch draagvlak voor nodig en daar kunnen we toerisme, recreatie, kunnen we daar prachtig voor inzetten. En natuurbeleving. Zonder dat het dorp, zonder dat u wordt overgenomen, wordt verdrongen door die toeristen. Dat is natuurlijk de uitdaging. Ja, en dat is een grote uitdaging. En dat gaat allemaal niet vanzelf. Er is een doorbraak voor nodig. Een doorbraak in denken, een doorbraak in doen. Van iedereen, van bewoners tot boeren, van overheid tot stichting, coöperatie, natuurorganisaties, iedereen. En dat maakt dit zo mooi, maar dat maakt het meteen ook zo ongelooflijk ingewikkeld. Wat er dan kan ontstaan, zagen wij, dat is een nieuwe generatie toeristische bestemmingen. Nou weet ik niet of u landelijk de discussies, de debatten over toerisme wat volgt, maar het gaat tegenwoordig om balans tussen natuur, bewoners en economie in het toerisme. Nou, dat zijn we hier aan het creëren. Dat zijn we hier aan het maken. Wij kwamen uit, dat is de kern van de positionering voor Holwert, we kwamen uit op expeditiedorp. Expeditiedorp voor bezinning aan het wat. Merlijn, hoe kom je daar nou bij? Nou, ik neem jullie heel graag even mee in een paar denkstappen die wij de afgelopen jaren hebben doorgemaakt toen we hierbij betrokken waren. Zie het even als, mijn eerste deel is even een stukje toeristisch lesgeven, toeristisch management lesgeven, van hoe kom je nou hier uiteindelijk op uit? Aan de hand van een paar bouwstenen wil ik jullie daar even in meenemen. Een aantal bouwstenen die we hebben gebruikt om tot het verhaal te komen, expeditiedorp aan het wat, voor bezinning. Allereerst dit beeld. Dit is fantastisch. Dit vind ik zo'n ongelooflijk belangrijk beeld
om te zien de Waddenkust met allerlei attractieve plekken. Hier zie je al die rode stipjes, dat zijn allemaal op landsniveau attractieve plekken. En wat valt hier op? Hier valt op dat eigenlijk in die hele Noord-Nederlandse Waddenkust nauwelijks attractieve plekken zijn. Die zijn er eigenlijk niet. In tegenstelling tot die hele Duitse en Deense kust. Ja. Dus eigenlijk als we hier iets gaan doen als Holwert aan Zee, dan worden wij onderdeel van die internationale Waddenkust, dat UNESCO Werelderfgoed. Dit is niet een projectje op zichzelf. Nee, we zijn onderdeel van een groter geheel. Belangrijk om te beseffen. Mijn maar daarbij is hebben we meteen ook tegen de heren initiatiefnemers en tegen de beleidsmakers van wie we opdracht kregen om dit allemaal te doen, gezegd, zorg dat dit niet een solitair projectje wordt. Een getijdenmeer, we noemen het later een binnenzee. Ja, een getijdenmeer van 43 hectare, prachtig, we gaan wat natuur aanleggen, klaar. Nee, dit moet niet het zoveelste project worden, want daar zijn we zo goed in. In Nederland, maar ook hier. We zijn zo goed in zo'n waddenbeleef of zo'n afsluitdijkbeleefcentrum maken. Ja, en dan is het exploitatietechnisch allemaal best ingewikkeld. We zijn zo goed in ook allemaal beleefcentra maken aan het Lauwersmeer. We gaan hopen dat het goed komt daar. Het wordt heel erg belangrijk dat u met elkaar beseft, het is onderdeel van een groter geheel. Het is een vliegwiel om die hele regio, waar Harro het zojuist over had, waar Meindert het over had. Het is een vliegwiel, Holwert aan Zee, om die doorbraken te maken. Om waar we nu nog met de rug naar de dijk staan, met het gezicht naar de dijk te staan en er overheen te gaan. En misschien eens 100 meter verder te lopen, die kwel daarin. Daar is dit een vliegwiel voor. De verbinding, een soort ontwakende Waddenkust. Holwert aan Zee. En misschien nog wel de allerbeste metafoor vanuit toeristisch oogpunt is het skigebied. Zie die hele werelderfgoed Waddenkust, zie dat eens als een skigebied. Een varieerd en een duurzaam skigebied. Je ziet hier Zwitserland, Italië, de Matterhorn. En is een heel duurzaam skigebied. Jaar op jaar wordt het uitgeroepen tot het beste van Europa. Hier zie je allemaal dorpjes in. En Holwert aan Zee, dat is zo'n dorpje. En die berg, dat is die Waddenzee. Ameland, dat is ook zo'n dorp. Geweldige bestemming binnen het skigebied. Maar Holwert aan Zee dus ook. Met zijn eigen karakter. Jaar rond. Met zijn eigen aanbod. Het is er nu nog niet, maar dat gaan we maken. Dat kun je maken. Dus zie de hele regio als dat skigebied. Nou ja, een tweede bouwsteen, enorm belangrijk, dat bent u. Dat zijn de bewoners. De bewonersinitiatief. En dat is in toeristische bestemmingen creëren is dat eigenlijk het summum. Dat je niet wordt overgenomen door projectontwikkelaars die het hier wel even allemaal komen doen en weten wat goed is. Een vakantieparkje hier en een hotelletje daar. Nee, u zegt met elkaar, wij hebben een visie. En daar gaan we zelf ook voor staan. Dus ik weet niet of hier ondernemers in de zaal zitten. Hier uit de buurt. Ondernemers die zeggen, ja, ik zie hier ook wel brood in. Een aardappelboer die zegt, ik kan de beste frietaardappelen maken. En daar kan ik workshops voor geven. Restaurateurs. Misschien Pilates-instructeurs. Ondernemers, ondernemende burgers, productieve burgers zijn nodig om de bestemming Holwert aan Zee te maken. Dus wat is jouw passie, zou ik willen vragen. En wat kun jij bijdragen als bewoner straks aan dat toeristische product? Ook de jeugd, in het bijzonder. Uiteindelijk gebeurt dit, als dit gebeurt, voor jullie toekomst. Jullie kunnen hier werk maken. Dat is de drijfveer, hoe wij steeds hebben gekeken toen we het hadden over toerisme en recreatie in Holwert brengen. Uiteindelijk moeten de bewoners het doen, gaan jullie het doen. Maar Marlijn, zijn er dan wel bezoekers? Zijn er dan wel gasten? Ja, dan is het goed om eens even te kijken naar een aantal maatschappelijke trends. Kijk, daar linksboven, daar zie je een grafiek van de afgelopen jaren. En eigenlijk gaat hij al veel langer terug. Kerkgang, dat weten we allemaal. Kerkgang neemt af. Tegelijkertijd neemt de behoefte aan mindfulness, zingeving, mental well-being neemt exponentieel toe. Dus er is een ongelooflijke behoefte aan wortels, aan zingeving, aan weten waarom ik besta. Dus met het verdwijnen van de kerk komen er allerlei andere ontwikkelingen er terug. En helaas zien we de laatste jaren ook een schrikbarende toename van het aantal burn-outs. Daar rechtsboven zie je het aantal burn-outs. En moet je eens kijken als je dan
de jongeren, hè, die groep 25, 45 ziet. Ja, die scoort het hoogst. Dus er is ook een soort, zou je kunnen zeggen in Nederland, een soort mentale nood en een mentale behoefte aan zingeving, verdieping. Ja, en dan komt daar ook nog een hele waslijst aan crises overheen. Oekraïne, energie, stikstof, inflatie. We hebben corona zo'n beetje als rimpeling achter ons gelaten. En dat zet velen aan tot reflectie. Iedereen gaat er op zijn eigen manier mee om, maar het zet heel veel mensen aan tot reflectie. De ene mens in toerisme en recreatie, even bekeken, die vindt het fantastisch om gewoon, Marlijn, doe nou niet zo moeilijk, reflectie. Ik wil gewoon op vakantie en gemak. Doe mij een camping in een bungalowpark. Of een simpel hotel, herkenbaar merk, zo'n vlag die we allemaal wel kennen. Slagboom, gemak. Zo'n 65% van de mensen vindt het prima. Prijsbewust, rationele ondernemers spelen daarop in. Die gaan voor comfort. U kent het wel. Er is een groep daarbovenop, dit is zeg maar even de behoeftepiramide van toerisme. Er is een groep die naast dat comfort, of eigenlijk daarbovenop, ook nog beleving wenst. Beleving, dat is een mooi woord, hè? Ja, dat horen we overal als het om toerisme en recreatie gaat. Betekent eigenlijk ervaringen, herinneringen opdoen die je bijblijven. Dus deze mensen die hiervoor gaan, zo'n 35% van de bevolking, die gaat niet naar de balorig ballenbak met zijn kinderen, maar die vindt het veel belangrijker om zijn kinderen activerend te laten spelen. Natuurspeeltuinen, u kent ze wel. En dan hebben we als neusje van de zalm hebben we de mensen, die 5% van de mensen, die gaat voor zingeving. Zingeving tijdens zijn vrije tijd. Die vindt het interessant om in zijn vrije tijd na te denken. Om misschien zelfs wat toe te voegen aan de samenleving. Om met staatsbosbeheer natuurherstel te plegen. Deze mensen leven hun overtuigingen. Ondernemers die hier hun geld mee verdienen, die leven in feite ook hun overtuigingen. En inspelen op dit soort doelgroepen, vooral aan die bovenkant van die piramide, dat verhoogt de reputatie van je regio. Kun je wel voorstellen. Zuid-Limburg. Ja, grote delen Costa Rica, ook in het buitenland. Regio's die hierop inspelen, die stijgen enorm in reputatie. Ons advies is, ga daarvoor. Ga voor die kant van de piramide en neem een heel stuk van die belevingsgast mee. Want die belevingsgast vindt het geweldig om in zo'n hoge reputatieomgeving te zijn. En u bent dit al. U heeft dit van oorsprong al. Die zingeving verandert je. Die beleving, die raakt je. En het gemak, dat consumeer je. En ik zou u willen uitdagen, ga voor die verandering van mensen. Jongen, Marlijn, waarom moet dat nou hier in Holwert? Wat is dit nou voor verhaal? Kan het echt hier? Ja, want u weet wat echte rijkdom is. Niet financieel, maar mentaal. U weet wat geluk is. Kijk eens daar links. Een kaartje van het CBS dat aangeeft waar de meest gelukkige inwoners van Nederland wonen. Nou, die wonen hier in Noord-Friesland. En het is niet alleen afhankelijk van geld, zie je op dit plaatje. Want rechts zie je de verdeling van inkomen. Ja, dan zie je dat Noord-Nederland helemaal niet zo heel veel geld verdient. Dat hebben we net ook van Meindert gehoord, in het verleden wel. En misschien dat het in de toekomst wel ook alweer gaat gebeuren als we de kust laten ontwaken. Maar dat moet het doel helemaal niet zijn. Het gaat uiteindelijk om geluk. Geluk op één, zegt de provincie in zijn beleid. Geluk op één. En u weet hoe dat moet. Hier zit de sleutel. Hier zit de sleutel. En hier willen mensen op afkomen. En daarom is het verhaal van zingeving ook zo ongelooflijk nuttig en aantrekkelijk voor doelgroepen. Doelgroepen van dichtbij. Doelgroep uit Leeuwarden, uit Dokkum. Kom, zaterdagmiddag zullen we even een rondje binnenzee Holwert doen. Gaan we daarna even lunchen. Maar dat zijn er niet genoeg. We hebben berekend, dat zijn niet genoeg mensen. Er zijn meer mensen voor nodig om dat voorzieningenpakket, winkeltjes, gezellige reuring, wat we net zagen van die andere kernen, om dat hier ook te krijgen. Dus we hebben ook mensen van verder weg nodig. Mensen die bewust leven. Hè? Dus die zingeving, die belevingstoerist die ik net liet zien. Mensen die zich erg verbonden voelen met de natuur. Ja, dat zijn vriendinnengroepen. Helemaal niet zo oud. Dat zijn ook jonge vriendinnen. Ik ken ze. Die vinden het heerlijk om een lang weekend hier aan de Waddenzee te zijn. Hoger opgeleide gymnasiast die het van belang vindt om zijn kinderen ook eens een andere omgeving te laten zien. En in een andere plek op vakantie te laten zijn. Ja.
Holwert aan Zee, bestemming die draait om zingeving. Nieuwe generatie bestemmingen. En je gaat hier op expeditie. Je gaat hier op expeditie. Naar buiten, de natuur in. En weet je wat het wonderlijke is als je dat doet? Als je die wijsheid, die leegte soms ook ingaat, ga je eigenlijk op expeditie naar binnen. Misschien is het u wel eens overkomen. Als je hier dan loopt over dat wat, ja, dan komen er allerlei gedachten, kunnen er zomaar te binnen schieten. Dus uiteindelijk is het een expeditie naar buiten en naar binnen. En dat is een hele mooie claim voor Holwert aan Zee. En dat brengt mij bij de kern van de zaak. Lees maar even mee. Holwert aan Zee, met haar getijdenmeer, is als expeditiedorp aan de Waddenzee het centrum van persoonlijke, unieke wadervaringen waar gasten de verbinding vinden met de natuur. Ze verbinden hier zich met zichzelf en met elkaar. Verbinden met de natuur, jezelf en elkaar. Verbinden met de natuur, de majestueuze natuur. Verbinden met jezelf en met elkaar. En als we nou eens een dag ons gaan voorstellen. Hoe ziet nou een dag straks in Holwert eruit? We zijn recreant en we gaan hier over een jaar of, wat zullen we zeggen, 8, 10. Is het een beetje volgroeid. Lopen we hier rond, hè? Starten we natuurlijk in het expeditiecentrum. In het centrum van het dorp. Startpunt van je waddenervaring. En het zou ook mooi zijn dat we hier echt ook een fysiek expeditiecentrum, zie ik wel voor me, hebben. Waar je even binnenloopt. Waar je je dagplanning bekijkt of alvast iets voor morgen regelt. Je wordt wakker. In een schitterende cultuurhistorische omgeving. Je ontbijt. En je gaat de dag beginnen met een actieve Pilatesles. Natuurlijk onder deskundige begeleiding. Enorme trend. Vandaag is het Pilates, over 5 jaar is het vast wat anders. Want we gaan met onze tijd mee, hier. Daarna tijd voor een gezonde brunch. Heerlijk, lokale producten. Klaar om een stevige wandeling te maken. Een wandeling door de kwelder, over het Wad, rondom het Getijdenmeer. Ja, je komt van alles tegen. Grazers, kijkers. In het wild levende paarden. Dit hoort bij de identiteit van Holwert aan Zee straks. Dit zijn de beelden waardoor mensen hier naartoe komen. Iconische vogels. Een rijkdom. Een rijkdom van je welste. Je hoeft hier echt geen vogelaar, geen donkergroene vogelaar voor te zijn. Die 6.000 euro uitgeeft voor zijn hele materiaalset. Nee, dit is ook voor gewone mensen is dit fantastisch. Intieme broedeilanden met een vogelobservatorium. Ik heb hier het beste beeld, even samen met de vogelbescherming hebben zitten kijken van wat kun je daar nou maken. Nou, we zijn er nog niet helemaal over uit. Misschien moet Harro nog eens even aan het tekenen slaan. Maar een vogel kijken anno 2023. Kijk, en dan gaan we dit zien. Dit is ook zo'n iconisch beeld. Dit hoort straks bij Holwert aan Zee. Dit is waarom mensen hier naartoe komen. Zie je die bek, die snavel, dat is kracht. Of de zeearend, nog krachtiger. En dan in de namiddag, dan slenter je door het dorp. Dan slenter je langs de mooie cultuurhistorische dingen. En je treft hier bewoners. Je treft hier u aan. U heeft de deur open. We gaan naar binnen. Kijk eens, productieve bewoners die er van alles doen. De een is met ambachten bezig en de andere die verkoopt Friese producten. Er gebeurt van alles. Dit zijn beelden die dus ook al hier in de buurt, in de provincie, wat nu ook al gebeurt. Hè? Het is nu alleen de uitdaging, laten we het hier landen. En natuurlijk hoort bij dat hele dat bezinningsverhaal, horen ateliers bij, er hoort kunst bij. Ook in de publieke ruimte, waar je even staat, waar je je verwondert. Waar je even denkt, jeetje, wat zie ik nou dan? Ja, en dan de havenkade. Die havenkade die zorgt voor extra magie. Zo belangrijk, daar kabbelt een bootje. Daar hoor je die geluidjes van die mast, weet je wel. En daar strijk je neer op het terrasje. En dan besluit je ook om daar 's avonds een hap te gaan eten. Aan die havenkade, want dat biedt natuurlijk geweldige kansen ook voor ondernemers. En uiteindelijk eindig je de avond bijna met in ieder geval aan
aan een haardvuur met een op historische wijze gebrouwen mild ale. De ideale tafelgenoot, nietwaar? Daar zit je lekker nog even mee na te praten, die geweldige dag. En voordat je gaat slapen, dan sluit je de dag af met sterren kijken. Die dark sky hier. Als je dit ziet, hè, als westerling, dan is het bijna beangstigend. Beangstigend donker. Je hebt nog nooit zoveel sterren gezien. Die sterren in het midden van het land, die zijn misschien maar voor een kwart te zien. U verkoopt leegte. U verkoopt leegte. En leegte is eigenlijk de meest ultieme vorm van luxe tegenwoordig. Besef dat goed. Leegte. Of nog leger. Of leegst. Dit is waarom mensen hier naartoe willen. Die expeditie naar binnen. En denk verder aan shows. Shows, de natuur. De natuur geeft ons shows. Met een vogelranger gaan we aanschouwen wat die natuur ons te bieden heeft. We gaan wat lezen voor waddenliefhebbers. Verhalen over het wat, het ontstaan van het wat, hoe de mens daar een relatie mee had. Schitterende expedities. We gaan ook de waddengastronomie natuurlijk ervaren hier. Ja, Haro, jouw schelpen die zitten er ook in. En daar gaan we hier heel veel geld mee verdienen. De bewoners. En, belangrijk voor de reputatie, biedt ruimte voor inspiratie. Voor schrijvers, kunstenaars, coaches, filosofen. Laat die mensen, en ze zitten hier al, hè. Kijk, schrijvershuisjes op het Lage Noorden. Hier even, wat is het? 3 kilometer, 2 kilometer hier vandaan, hemelsbreed. Ze zitten er al, die schrijvers die hier hun boek schrijven. Die hier ploeteren in deze regio. Maar dit verhoogt de reputatie. Ik weet, Marlijn, hier verdien je toch geen geld mee? Nee. Kijk, we gaan geld verdienen met de managers en de bestuurders. Die hier op high-sessie gaan. Die gaan heel veel geld betalen. Misschien wel veel te veel geld, zou je bijna kunnen zeggen, om hier hun jaarplannen te maken. Die komen hier geweldig eens even uitwaaien en tot inzicht komen. Of stilteweekenden, retraites, worden nu al aangeboden hier in de regio. Kun je nog veel meer mee. Dit is waar mensen behoefte aan hebben. Meditatief wandelen. Gewoon wandelen. In gesprek zijn met jezelf. Boos zijn op God. In gesprek zijn met je puberende tienerzoon. Het kan allemaal. Holvert aan zee. Bezinnen. Ja, en wist u dat hier even verderop het grootste modderbad van de wereld ligt? In ieder geval van Europa. Het grootste modderbad. En wist u dat dit beeld, je hintte er volgens mij net al even op over wellness in Duitsland. Dit is aan de Duitse Waddenkust. Je zou bijna zeggen, dit is op Ibiza of zo ergens, hè? Die eerste 2 foto's. Nee, dit kan hier ook. Ja, Marlijn, maak je het nou niet wat te bont? Kun je nou even concreter worden? Economie, let's talk business. Oké. Dan gaan we nu van dromen naar realiteit. Van dromen naar realiteit. Kijk, dat dorpscentrum, dat wordt het dorpshart. Dat wordt het centrum van die expedities. Vertelde ik net al eventjes. Dus het is mooi dat daar ook iets van een soort fysiek expeditiecentrum komt. Ik denk dat het goed zou zijn. Koppel dat misschien aan een stukje horeca. Hier in dat centrum ontmoet je gelijkgestemden. Daar wordt het gezellig. En echt niet te druk. We hebben daar berekeningen van gemaakt. Wees niet bang dat je overlopen wordt door toeristen. Het wordt hier geen Giethoorn. Het wordt hier geen Kinderdijk, Zaanse Schans. Wel nee, dat soort denkbeelden hoor je dan ook snel. Dit wordt gewoon een heel gemiddeld dorpje, stadje, wat we net ook zagen in die eerste voorbeelden, in de verhouding ook qua toeristen en bewoners. Hier ontmoet je gelijkgestemden en je vindt hier leuke winkeltjes. Winkeltjes, curiosa, een antiquariaat misschien, wat kunst. Maar natuurlijk ook lifestyle, er moet geld verdiend worden. Wat speciaalzaken, delicatessen, je kent het wel. Daar hebben we een programmaatje zo eens van doorgerekend van wat zou je dan kunnen en moeten. Dat het ook leuk is voor u, voor bewoners en voor toeristen. Supermarkt natuurlijk is er al, misschien een bakker. In een dorp hoort een bakker te zitten. Kijk, ga maar na. In ieder vakantiedorp waar je bent, dan zit er tenminste een bakker bij de fontein. De havenkade biedt kansen voor ondernemers, bewoners, bezoekers.
En lage aantallen logies met een hoge kwaliteit. Wij zijn dus met die kaart van Harro aan de slag gegaan en we hebben een verkenning gedaan bij investeerders. Investeerders in Nederland, internationaal actief, nationaal actief en hier in de regio actief. Projectontwikkelaar investeerders. En we hebben hen deze vraag voorgelegd. Wat vind je hiervan? Zou je hierin investeren? Ja. En zou je het ook doen op basis van erfpacht? Met een coöperatie en zo, hè? Dat je dus niet eigenaar wordt van de grond. Oh, zag je één zijn wenkbrauw eens even fronsen? Oh, nou, ik zou liever een vakantiepark realiseren. Nou, toen wisten wij meteen, die moeten we niet hebben. Maar anderen die zeggen, ja zeker, het is een nieuwe moderne vorm van ontwikkelen. Op erfpachtbasis dat doen we vaak met Staatsbosbeheer. Ja hoor, internationaal is men hier ook gewend in om dit te doen. Dus het is zaak dat als je hier mee doorgaat, met logiesaccommodaties toevoegen, wat nodig is om dat draagvlak op te krikken, om dat in coöperatievorm te doen. Dus zorg dat je als coöperatievorm, dat is ook mijn advies, grip krijgt op de grond. Dat je eigenaar blijft, baas in eigen buik. Niet zoals op Ameland, waarin eigenlijk alle plekken in handen zijn van beleggers. Architectuur zoals de natuur zou bouwen. Heel belangrijk uitgangspunt. Geef dit mee aan al die mensen die hier verder gaan ontwerpen in de toekomst. Architectuur zoals de natuur zou bouwen. Denk aan stoere geïndividualiseerde paalwoningen ergens daar aan de rand van het Getijdenmeer. Ik zag dat Harro zo al ingetekend had. Schitterend. Dit soort type beelden. Hier zou je voor moeten gaan, want dit verrijkt het landschap, dit verrijkt de natuur en neem maar aan, hier is een prijs, hier wordt een prijs voor betaald. En dat is heel wat anders dan een vakantiepark realiseren, dat moet u helemaal niet willen. Het makkelijkste is om hier een vakantiepark, 250 woningen neer te zetten. Die projectontwikkelaars zijn ook bereid om dat te doen, maar doe dat niet. U maakt het hier kapot. Ga voor kwaliteit. Ja, er hoort dan inderdaad zo'n beeld wel bij. Ik was helemaal blij dat Harro hiermee aankwam. Iconisch. En maak hier een prijsvraag van. Desnoods met de commissaris van de Koning die hem uitschrijft onder architecten die ook internationaal werken. Om een iconisch Waddenkusthotel te maken. Op de pier, in de dijk. Horizontaal vooral. Mensen, hier valt geld mee te verdienen. En het verrijkt het hele project. Maar Marlijn, je zou wat concreter worden. Ja, ik denk dat we het wel moeten gaan faseren. Want het kan natuurlijk allemaal niet in één keer. In de productlevenscyclus, dus natuurlijk in dat vak van bestemmingsontwikkelen, toeristische bestemmingsontwikkelen, dan kijk je vaak even hier van waar staan we nu. Hè? Nou, Holwert, de hele regio overigens, Noord-Eerst-Friesland, zit nog echt toeristisch gezien in de pionierfase. Er zijn nog niet zoveel gasten. Het is allemaal nog wel wat dun, kleine, passievolle ondernemers. Het gastengilde, schitterend dat het er is, ook vanavond in de zaal. Dat gastengilde, dat zijn de pioniers. Die gaan voorop in de strijd. De ene verdient heel veel geld en de andere nog niet zoveel. En nu gaan we de kloof overbruggen. En dat gaat niet vanzelf, want dan was het er al lang geweest. Dat gaat niet vanzelf, maar dan was het er al lang geweest. Het is wel wat ijlucht, recreatief toeristisch gezien. En daar moeten we dus een doorbraak voor forceren. Dus die pionierfase waar we nu in zitten, met 200 bedden, 300 misschien, afhankelijk even van hoe groot je de straal om Holwert trekt. Ja, die bewijst wel dat er een markt is. Die bewijst, kijk maar naar dit soort type initiatieven allemaal, die bewijst dat er ondernemers zijn die hier heil in zien. En nou gaan we de stap verder zetten. Nou gaan we de kloof overbruggen. Dan komt die binnenzee, dat Getijdenmeer komt hier. En geloof mij, bootjes zijn er echt niet voor nodig, want vanaf dag 1 hebben we al gezien, met alle deskundigen en die groepen die we met elkaar doormaakten, met die watersport, daar ga je het geld niet verdienen. Dat is leuk voor het decor, dat zeggen de investeerders ook die we gesproken hebben. Boten, ja, nice to have, maar geen showstopper, even in het Engels. Dus daar zijn we niet van afhankelijk. Uiteindelijk is het nodig om in de volgende fase, de volgende stap, hier zo'n 700 bedden extra te realiseren. Nou, dat hebben we net op dat kaartje, hebben we daar wat zoekgebieden voor aangewezen. We hebben dit gecheckt bij investeerders. En die investeerders die zeggen, ja, hier staan wij wel voor aan de lat.
Die eerste fase, dat zien we zeker zitten. En zij zeker ook meteen om dat expeditiecentrum daarin mee gestalte te geven. Want de mensen moeten wel wat te doen hebben, nietwaar? We moeten het toegankelijk maken hier. En dit is nodig, dames en heren, om die doorbraak te maken. Om ook hier wat voorzieningen in de regio te krijgen. Of in het dorp. En van daaruit kun je dan na 2030 en verder kun je zeggen, nou ja, dan is er nog meer draagkracht nodig. Misschien gaan er dan ook meer bewoners komen. Dan gaat het dorp ook echt groeien qua bewonersaantal. En dan zou je nog door kunnen groeien met nog eens zo'n 1250 extra bedden. En trek de cirkel dan ook groter. Hè? Dus, maar doe dat niet allemaal in Holwert. Nee, trek de cirkel dan groter. Trek een geruste cirkel van 3 kilometer omheen. Misschien is er een boer die dat wil. Misschien is er een boer die grote kansen ziet met groepswoningen. Bed and breakfasts, minicampings. Zorg ook voor diversiteit. Dames en heren, ik kom tot het slot van mijn bijdrage. En ik denk dat als ik vanuit de deskundigheid als toerisme, zeg maar vanuit mijn toeristische deskundigheid kijk naar waar u nu staat, dan denk ik dat er een heel belangrijk momentum is. Want er is een markt. Een markt voor bezinningstoerisme, hebben we net gezien. 2, er zijn productieve ondernemers die initiatief nemen. U wilt wat met elkaar. Dat is nodig, daar begint het mee bij het maken van een bestemming. Het past in het overheidsbeleid, in ieder geval in het generieke overheidsbeleid. Want de regio Noord-Eerst-Friesland heeft als ambitie om 50% te groeien de komende jaren. Van 600.000 naar 900.000 overnachtingen. Komt dat even goed uit. Dus ook de gemeente Noord-Eerst-Friesland staat daarvoor aan de lat om die groei door te maken. De provincie zet geluk op 1 in zijn beleid. En kiest in zijn gastvrijheidsbeleid voor slimme groei. Slimme groei betekent ook op de plekken die nog niet zo toeristisch zijn. Niet op de Wadden, niet meer in Zuidwest-Friesland, maar in Noord-Eerst-Friesland. Dat is waar het speerpunt ligt qua gastvrijheidsbeleid. Wow. En de investeerders. We hebben de investeerders gecheckt. Die zeggen ja, we zien hier kansen. Want we zien een identiteitsvol dorp. En we zien een geweldige publieke ingreep in die infrastructuur, in zo'n Getijdenzee. Wij hebben hier vertrouwen in. Dus er is een momentum. Er is een momentum voor die doorbraak. Die doorbraak om private investeringen eigenlijk uit te lokken. Dat is wat je hiermee doet. Private investeringen uitlokken, ja, bij investeerders. Om een nieuwe generatie toerismebestemming te realiseren. Veel wijsheid gewenst met elkaar. Dank u wel. Dankjewel Merlijn voor je spetterende bijdrage. Volgens mij kunnen we niet anders stellen, al mogen sommigen natuurlijk altijd roepen, zit er nog wel economie? Zit er überhaupt toerisme in het Holwert aan Zee? Nou, volgens mij was dit één raakverhaal van economie, recreatie en toerisme. Een duidelijke positionering van Holwert aan Zee. Geen afgeschaald plan, maar een heel sterk integraal plan. Met de omgeving, met de bewoners, ook met de dorpen eromheen.